En dit verhaal is uit 1947, 26 september. Mijn streek van op een heukski. Mijn streek is weinig goed te bezaren. Wie meer dat ze daar een rondloopt, wie meer dat ze zus wat tjoen is. Maar luistert goed, er zijn niet alleen dingen te zien die boven de grond staan, ook onder de grond vindt ze een stukje van mijn streek. Ik meen namelijk de Puginellenkelder. Dat is een van de amusantste plaatsjes in de stad. Weet je wat Puginellen zijn? Dat zijn geen lelijke juffrouwtjes, maar poppen. Die arm en been bewegen. En prinsen, koningen, boeren, deenders, kooplui, meerdwiever. En wie weet wat voor gespeus ze allemaal uitbeelden. In de Puginellenkelder wil ik dat allemaal vertoond. Dan ben ik op een zondagmiddag met de kleine van tante Trui gaan kijken. We gingen de trappen van de kelder af op de hoek van de Batterijstraat en de Groetegracht. Voorzichtig zag ik tegen Harike en met stoelde ik mijn ups in mijn kop. Even, we kwamen onder en dan zag ik een bougie branden voor het beeld van Sint-Gertrudis, de patrones van de handpoppenspelers. We kregen keertjes en wilden dus nog het dieper om in de kelder te komen hoe de voorstelling zou worden gegeven. Ja, het was er goed vol en ik moest peersen om nog een plaatsje te vinden op een bank vlak achter een dikke madame, die jongske bij zich had met plak haar en een bleek gezicht. Ze vertelde mij op zijn Hollands dat ze met Casey naar het spul kwam kijken. En meteen ging ze weien over Casey, dat het toch zo'n slumme jong was. En dat een onderwijzer had gezegd, u moet hem door laten leren, mevrouw. Ondertussen keurde ze Casey over zijn plak horen. Casey kwam een zoer bunneke en dus wordt doorgaande aangeboden. Harike had de kans gezien om een sectie 2 in het havenduister te pakken. Ik moest mijn fatsoen houden en dat is maar eind. Daarnaast ging een leeg uit en begon ze een grammofoon te spelen. De voorstelling zou beginnen. Ik verwenste de vogel deze veren had gegeven voor de hoed van de madame Vermig. Ze had het zeker ook in de gaten, want ze zag, als u het niet goed ziet, moet u het dat even zeggen. Maar ik zag dat ik gelukkig nog goede ogen had en dat ik zonder bril kon lezen en schrijven. Je hebt wat je niet begreep. Het stuk heette De Kis uit China en verzorgen Jan Klaas en zijn vrouw een grote uitzet. Dan komt de Kis uit China en we zorgen een Deender, een facteur, een Chinees en een vriend van Jan Klaas erbij te pas komen om hem uit een ambaras te helpen. Tussen de poos kregen we weer zo'n bunneke van de madame Veurus en vertellen ze weer over een Casey, die ondertussen met Harike en een rozenkrans had geruild voor een duisje met slivelierbiesjes en een oerworm. Alles bijeen hebben we 2 uur plezier gehad. Nadat Jan Klaas zijn vrouw had gepunt op dat alles zo prachtig was afgelopen, gingen we weer de trap op naar buiten. Daarna ben ik nog een verschillende keer terug geweest in de Puginellenkelder. Maar dan niet overdag, maar 's avonds. Als het voor de goede lui was. Gelukkig zat dan die dikke madame niet voor mij. Al vond ik dat aan de andere kant wel jammer van de zoerbunnetjes. Getekend de Maastrichtenaren.